Na jaren miljoenenverlies houdt Orionis in Vlissingen nu geld over. Het is donderdag 24 juni. Dit is Zeeland Nu. Bedrijf eindelijk uit de rode cijfers. Gewapende overval op kapperszaak. En zijn mondkapjes op de werkvloer nou verplicht of niet? Goedenavond. Goed nieuws voor de Walcherse gemeenten Veere, Middelburg en Vlissingen. Want ze waren ieder jaar miljoenen euro's kwijt om de tekorten op te vullen bij Orionis, de uitkeringsinstantie en ook het werkleerbedrijf op Walcheren. Zo was er bijvoorbeeld in het jaar 2017 nog een tekort van 7 miljoen euro. En dat moesten de gemeenten uit eigen zak bijpassen. Maar de tijden zijn veranderd. Er zijn geen tekorten meer. Sterker nog, Orionis houdt nu zelfs geld over. Orionis betaalt de uitkeringen voor mensen in de bijstand op Walcheren. In het werkleerbedrijf wordt voor de een passend werk gezocht en iemand anders wordt weer na een betaalde baan begeleid. Sinds in 2015 het Rijk minder geld beschikbaar stelde, moesten de gemeentes tekorten ophoesten. Maar dat is nu verleden tijd. In ieder geval het afgelopen jaar kunnen we vaststellen dat we geld overhouden. Zo'n 2 ton ongeveer, terwijl er vroeger eigenlijk meer geld bij moest. En we hebben een begroting gemaakt voor de komende 4 jaar. En we eigenlijk laten zien dat we Orionis in een vaarwater gaan brengen waar we eigenlijk structureel geld gaan overhouden. Meer bijstandsgerechtigden die aan werk werden geholpen, minder medewerkers in het werkleerbedrijf en betere contracten met opdrachtgevers. Dat zijn de redenen voor de verbetering. Directeur Giese heeft een nieuwe invalshoek gekozen. We gaan mensen veel meer motiveren in plaats van motiveren. En hier moest altijd alles, hè. U moet dit, u moet dat. Veel meer uitgaan van vertrouwen in plaats van wantrouwen. Als we dat doen en we leiden mensen meer op, we zijn meer in gesprek met de werkgevers, dat we ook beter weten wat de vraag is uit de markt, dan kun je dus veel meer mensen naar de markt ook brengen. Door het aanpassen van contracten met afnemers denkt Orionis nog eens 1,5 miljoen euro per jaar meer te gaan verdienen in het werkleerbedrijf. Ja, bij mij in de studio is de Vlissingse wethouder Sam Stroosnijder. U bent vanuit uw positie ook bestuursvoorzitter van Orionis. Ja, u noemde Orionis vorig jaar nog het slechtst presterende werkleerbedrijf van Nederland. Ja, ik heb daar toen ook best veel kritiek op gekregen. Ja, ik had dat natuurlijk niet verzonnen. Op basis van 2019 was het ook zo dat Orionis er echt slecht voor stond. Maar ja, zoals het filmpje wel laat zien, zijn we nu in ieder geval op de weg omhoog. En ja, daar kan je alleen maar tevreden over zijn als bestuursvoorzitter. Maar is het nou gewoon de economie, waardoor heel veel mensen makkelijker nu aan een baan komen en uit die uitkering stromen? Nou ja, aan de andere kant is de coronacrisis heeft natuurlijk voor veel mensen toch verlies van baan en werkgelegenheid betekend. Maar ja, Orionis heeft het wel beter gedaan dan landelijk. Ja, en dan hou je daar ook geld op over. Dus dat is inderdaad wel een reden waarom er meer geld over is bij Orionis. En op wat voor punten voornamelijk beter? Want ja, mensen meer motiveren, zie ik in het filmpje. Maar wat nog meer? Ja, mensen meer motiveren, maar ook in het werkleerbedrijf. Dus daar waar producten gemaakt worden, zoals lampen of matrixborden. Ja, wat vroeger de sociale werkplaats was. Wat vroeger de sociale werkplaats was. Zie je dat leveranciers van die producten een betere prijs aan Orionis geven. Ook gelet natuurlijk op het feit dat mede door corona ze niet meer hun productie bijvoorbeeld in China willen laten uitvoeren. Ja, hoe voorkomt u nou straks als de economie weer wat minder wordt, door wat voor omstandigheden dan ook, dat Orionis toch weer in de rode cijfers terechtkomt? Nou, het is belangrijk dat we mensen niet alleen motiveren, maar ook mensen iets leren, waardoor ze echt duurzaam aansluiting vinden op die arbeidsmarkt. Ja, en daar zijn we nu stappen voor aan het zetten, zodat ze ook bij de volgende crisis in ieder geval hun baan kunnen behouden. Wethouder Sam Stroosnijder, dank u wel. Dank u wel. Een kapperszaak aan de Sint-Jansstraat in Middelburg is vanochtend overvallen. Er raakte niemand gewond en de politie is nog op zoek naar de dader die op de vlucht is geslagen. Bij de overval is €60 buitgemaakt. Een collega van kapster Mariska de Walen was aan het werk op het moment van de overval. Er kwam dus iemand binnen met een pistool en die heeft haar bedreigd. En die heeft geld meegenomen en die liep weer weg. Ja, ze is wel echt heel erg geschrokken. Dat was ook natuurlijk in tranen. Dus ik denk dat we pas een beetje vanavond of morgen weten hoe het echt met haar gaat. Een woning aan de Baljuwlaan in Middelburg is afgelopen nacht rond 2:30 een aantal keer beschoten. Kogels kwamen via een raam de woonkamer binnen, maar er raakte volgens de politie niemand gewond. Buurtbewoners hebben iemand in zwarte kleding op een scooter zien wegrijden na de schoten. En op straat zijn hulzen van de kogels gevonden. De politie probeerde nog met speurhonden de dader te vinden, maar dat had geen resultaat. Naar een motief van de schutter doet de politie onderzoek.
De SGP, SP en de Boer-Burgerbeweging in de Tweede Kamer dienden vandaag moties in over het tolvrij maken van de Westerschelde-tunnel. De SP en de Boer-Burgerbeweging riepen op de tunnel zo snel mogelijk tolvrij te maken. De SGP die wil eerst in gesprek met de provincie Zeeland om te onderzoeken waar het geld vandaan moet komen om de kosten te dekken. Dinsdag 29 juni, dus aanstaande dinsdag, wordt er over de moties gestemd. Leerlingen van de Sprinke en de Delta School voor speciaal onderwijs in Goes mogen zelf bepalen welk logo de nieuwe school krijgt na de fusie. De leerlingen stoppen een bal in een koker voor een geel of een groene kleur in het logo. En de koker met de meeste ballen wint. Zet maar neer. Ocean, waarom heb je voor deze kleur gekozen? Omdat dat mijn lievelingskleur is. Oké. En waarom kies jij voor de gele kleur? Omdat goud mijn lievelingskleur is, maar geel dan lijkt er een beetje op. Dus... Morgen wordt de uitslag bekendgemaakt. Ondanks de coronacrisis is het aantal horecazaken in Zeeland vorig jaar met 3,6% toegenomen. Dat blijkt uit cijfers van het CBS. Het aantal cateringbedrijven nam in Zeeland het sterkst toe met 13%. Maar het aantal cafés en kantines, dat daalde juist. Een betere ambassadeur in Zeeland voor de kunstbende zou je bijna niet kunnen wensen. Joshua Zwier uit Vlissingen die doet het komend weekend voor de 4e keer mee aan de kunstbende. En hij heeft zich ingeschreven voor 7 van de 9 categorieën. Voor hem is de kunstbende gewoon het ideale podium om zijn talenten te ontwikkelen. Niks is slechter voor je reputatie dan beroemd zijn. De kunstbende heeft van zichzelf spelregels die overzichtelijk zijn, maar geen beperkingen of limieten wat kan en wat mag. Ze hebben categorieën zodat ze een selectieve jury kunnen samenstellen voor mensen die daar ook verstand van en over hebben. Maar ja, het heeft geen grenzen, dus ik mag eigenlijk die te enthousiaste ideeën kan ik op een podium brengen waar al publiek is, waar geluid, licht is, zonder dat ik het allemaal moet regelen. En ik maar hopen dat het ergens op slaat. Of tenminste dat het lijkt alsof het ergens over gaat. Als je nou bijvoorbeeld kijkt naar The Voice of Holland of Holland Got Talent, er zijn zoveel muziekwedstrijden waar jonge mensen aan meedoen. Wat vind jij daar? Het verschil eigenlijk tussen zo'n traject als kunstbende en The Voice of Holland is, jij bent dan meer een speler. Je doet niet precies wat je zelf wil. Kijk, ik maak een script voor mijn stuk. Ik lever dat script in en ze zeggen, zie je daar? En bij The Voice of Holland wordt, of nou niet per se The Voice of Holland, maar gewoon wat grotere landelijke trajecten. Er wordt bepaald wat je aandoet. Er wordt bepaald wat je zegt, wat jouw verhaal, hoe dat naar voren komt, wat je gaat zingen, hoe je het gaat zingen. Die mensen zijn super getalenteerd, maar het is een andere manier van kunst maken dan iets als kunstbende. Duizenden mensen die je naam schanderen is niets vergeleken met eentje die hem echt kent en weet wat hij betekent. Of in mijn geval, hem kan spellen dan. Ja. En kunstbende is ook een soort familie, want je komt daar binnen, iedereen wil hetzelfde. Doet hetzelfde, maar wel iedereen op zijn eigen manier. Dus je ontmoet mensen en ja, voor mij is dat gewoon zo'n fijne omgeving om mij zowel te ontwikkelen als eigenlijk op een soort ontdekkingsreis te gaan. In zo'n dag in een schouwburg. Ja, dat is gewoon waar ik het eigenlijk voor doe. D-J-O-S-Z-U-W-A. Mag je als werkgever je personeel op de werkvloer nou verplichten om een mondkapje te dragen of een zelftest te doen? Daar is veel onduidelijkheid over, merken juristen, want ze krijgen echt veel vragen. Wat mag je baas nou wel en niet van je eisen? Altijd een mondkapje dragen bijvoorbeeld. Veel werkgevers weten het zelf ook niet precies. Bij dit advocatenkantoor in Middelburg worden ze erover platgebeld. In Zeeland zie je natuurlijk dat zijn heel veel vragen uit de recreatiesector, horeca.
foodbedrijven, bedrijven uit de haven en handel. Zakelijke dienstverlening wel minder en dat komt omdat in de zakelijke dienstverlening is het veel makkelijker om afstand te houden en thuis te werken. Terwijl dat bij andere bedrijven die gewoon productielocaties hebben of waar gewerkt moet worden met klanten, collega's of patiënten, dat veel moeilijker is. Werkgevers worstelen, want veiligheid staat voorop. Maar er zijn grenzen aan wat je van je personeel mag vragen. En dat botst. Ja, het botst, zeker. En dat zie je bij een actueel onderwerp als vaccineren al. En dan is vraag 1 natuurlijk, mag ik mijn werknemers verplichten om zich te laten vaccineren? Dan is het antwoord heel duidelijk, nee, dat is het niet. Vraag 2, de vervolgvraag is dan, mogen we welke consequenties eraan verbinden als de werknemer zich niet laat vaccineren? En dan is ook weer het antwoord, nee, dat kan niet. Bij consequenties denk je aan overplaatsing of misschien zelfs ontslag. Dat kan alleen in uitzonderlijke gevallen, waarbij iemand bijvoorbeeld in de zorg werkt met hele kwetsbare patiënten en er geen andere mogelijkheden zijn om die veiligheid te creëren. Verplichten mag dus niet. Veel werkgevers geven daarom een bonus aan werknemers die zich laten vaccineren. Maar ook daar zitten nogal wat haken en ogen aan. Hartstikke creatief, heel vindingrijk van veel werkgevers die dat doen. En toch loop je hier ook weer tegen 2 situaties aan. Als eerste de gelijke behandeling, want iemand heeft misschien wel een hele goede reden om zich niet te laten vaccineren. Denk aan een zwangere werknemster. En als tweede de privacy. Je kunt die bonus alleen betalen op het moment dat je weet wie wel en wie niet is gevaccineerd. En door dat te registreren verwerk je bijzondere persoonsgegevens en handel je weer in strijd met de AVG. Veel werkgevers willen ook weten of ze werknemers die zich niet laten vaccineren kunnen verplichten om een mondkapje te dragen. Maar wat mondkapjes betreft is het echt alles of niets. Je kunt als werkgever, als je daar een goede reden voor hebt, iemand verplichten om een mondkapje te dragen. En die moet dat dan ook doen. Alleen als je onderscheid gaat maken tussen mensen die wel of niet gevaccineerd zijn, dat onderscheid kun je dus alleen maken als je weet wie gevaccineerd is. Dus ten aanzien van de vraag, mag je het verplichten? Ja, dat mag, als je daar een goede reden voor hebt. Maar het is heel lastig om dat onderscheid te maken in de praktijk. Een andere veel voorkomende vraag is of je werknemers mag verplichten om aan de deur een sneltest te doen. Als mensen daar vrijwillig aan meewerken, dan kunnen ze inderdaad worden getest en dan kan worden bepaald of ze daarmee wel of niet toegang hebben tot de werkvloer. Maar als werkgever mag je ook weer niet zo ver gaan dat je tegen een werknemer zegt, je moet verplicht testen. En zo blijven voorlopig de vragen binnenstromen. En dat is maar goed ook, want bij de andere rechtsgebieden is het erg rustig. Zo zijn er minder verkeersongelukken en ook is het aantal vechtscheidingen gekelderd. Kennelijk is dat omdat de cafés gesloten zijn, dat er daardoor minder echtscheidingen zijn. Is dat zo? Dat merken jullie heel duidelijk? Ja, en ook landelijk gezien zijn er minder echtscheidingen. Terwijl natuurlijk was verwacht dat, omdat iedereen thuis met zijn partner bij elkaar zit, dat je meer echtscheidingen zou gaan krijgen. Ja, elkaar de tent uitvechten op een gegeven moment. Ja. Is dat op heden nog niet het geval? Het was in Zeeland over het algemeen droog vandaag. Temperaturen tussen de 19 en de 20 graden. Maar de komende dagen die worden toch wat wisselvalliger. En de temperatuur die blijft een beetje schommelen, zo rond de 20 graden. En tot zover deze aflevering van Zeeland Nu. Meer nieuws uit Zeeland kunt u altijd vinden op onze site. Zometeen dan krijgt u nog het uitgebreide weerbericht na onze serie Zwart Verleden. En wat mij betreft nog een hele fijne avond en graag tot morgen.